In Syrië was ik arts, 6 jaar gestudeerd, 3 jaar gewerkt in een ziekenhuis. Ik heb levens gered. En hier in Nederland werk ik achter de kassa bij Aldi, omdat mijn diploma niets waard is. In Suriname was ik jurist, 4 jaar gestudeerd aan de Anton de Kom Universiteit. Ik schreef contracten, ik stond voor de rechter en hier werk ik bij een callcenter, omdat Nederland mijn diploma niet erkent. 2 vrouwen, 2 diploma's. 0 erkenning. Welkom bij Step by Step. Ik ben Bram. Vandaag praten we over het pijnlijkste onderwerp voor migranten. Je diploma dat hier niets waard is. Abonneer je nu, want deze aflevering bevat informatie die je nergens anders vindt. Laten we beginnen. Jasmin, wie ben je? Jasmin, 33, uit Damascus. Ik studeerde geneeskunde aan de Universiteit van Damascus, 6 jaar. Daarna werkte ik 3 jaar als arts in een ziekenhuis. Toen begon de oorlog. Ik vluchtte, eerst naar Libanon, daarna naar Nederland. Ik kwam hier aan met mijn diploma in mijn koffer. Ik dacht, ik ben arts. Ik kan overal werken. Dat was de grootste vergissing van mijn leven. Blessing? Blessing, 28, uit Paramaribo, Suriname. Ik studeerde rechten aan de Anton de Kom Universiteit, 4 jaar. Ik werkte 2 jaar als jurist bij een bedrijf in Paramaribo. Mijn man is Nederlander. Hij woonde in Suriname. We trouwden en verhuisden naar Nederland. Ik dacht, Suriname en Nederland hebben dezelfde taal. Mijn diploma moet hier toch geldig zijn. Nee, het is niet geldig. Taaltafel. Het eerste woord diplomawaardering. Een diplomawaardering is een officieel document dat zegt: jouw buitenlandse diploma is vergelijkbaar met dit Nederlandse diploma. Jasmin, gebruik het woord. Ik vroeg een diplomawaardering aan bij Nuffic. Na 14 weken kreeg ik een brief. Mijn diploma is vergelijkbaar met een Nederlandse master. Maar ik mag er niet mee werken als arts. Tweede woord, gereglementeerd beroep. Dat is een beroep waarvoor je een speciaal diploma nodig hebt. Arts, tandarts, verpleegkundige, advocaat, leraar. Je mag ze niet uitoefenen zonder erkenning. Advocaat is een gereglementeerd beroep. Dus mijn Surinaams diploma is niet genoeg. Ik moet extra examens doen in het Nederlands over Nederlands recht. Jasmin, vertel, wat gebeurde er toen je naar Nuffic ging? Ik ging naar het informatiecentrum diplomawaardering. Ze zeiden: je diploma moet eerst worden gewaardeerd. Dat kost tussen de 150 en 400 euro. Plus de kosten voor een beëdigde vertaling van al mijn documenten. Nog eens 200 euro. Ik betaalde. Ik wachtte. 4 weken om te checken of mijn aanvraag compleet is, dan 10 werkweken voor de beoordeling. Bijna 4 maanden in totaal. 4 maanden wachten om te horen wat je diploma waard is. En wat was het resultaat? Mijn diploma is vergelijkbaar met een Nederlandse master geneeskunde. Goed nieuws, dacht ik. Maar dan begint de echte nachtmerrie. Want arts is een gereglementeerd beroep. Ik moet in het BIG-register komen. Zonder BIG-registratie mag ik niet werken als arts in Nederland. De commissie die daarover beslist heet de CBGV. De Commissie Buitenlands Gediplomeerde Volksgezondheid. Ze beoordelen of mijn opleiding goed genoeg is en ze zeiden: je moet een aanpassingsstage doen
6 maanden, in een Nederlands ziekenhuis, onder begeleiding. 6 maanden stage. Onbetaald? Ja, 6 maanden stage, onbetaald. En voor die stage moet ik eerst bewijzen dat ik goed genoeg Nederlands spreek. Niveau B2. Ik was op dat moment A2. Van A2 naar B2 is minstens een jaar cursus, plus de stage van 6 maanden, plus de wachttijden. Totaal minstens 2 jaar voordat ik weer als arts mag werken. 2 jaar en ondertussen Aldi, kassa, piep, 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 8 uur per dag. Taaltafel. Aanpassingsstage. Dat is een stage die je moet doen om te bewijzen dat je vakkennis goed genoeg is voor Nederland. Jasmin doet een aanpassingsstage in een ziekenhuis. Volgend woord. BIG-register. BIG staat voor beroepen in de individuele gezondheidszorg. Als je arts, tandarts of verpleegkundige bent, moet je in dit register staan. Zonder BIG mag je niet werken. Ik wacht nu op mijn BIG-registratie. Het voelt als een muur tussen mij en mijn beroep. Blessing. Jouw situatie is anders. Suriname en Nederland delen een taal, delen een geschiedenis. Maar je diploma telt niet. Dat is het frustrerende. Ik spreek al Nederlands. Mijn hele opleiding was in het Nederlands. Op de universiteit in Paramaribo gebruikten we Nederlandse boeken, Nederlandse wetten. Maar het systeem hier zegt: je diploma is niet gelijkwaardig. Ik vroeg een diplomawaardering aan bij Nuffic. Mijn diploma is vergelijkbaar met een Nederlandse bachelorrechten, maar advocaat is een gereglementeerd beroep. Ik moet de Bali-examens doen in Nederlands recht, want Surinaams recht is anders dan Nederlands recht. Logisch, maar het betekent dat ik nog minstens 2 jaar moet studeren. 2 jaar studeren. En ondertussen... Callcenter, headset op. Goedemiddag, waarmee kan ik u helpen? 8 uur per dag. Ik heb een juridisch brein. Ik analyseer contracten. Ik zie fouten in de kleine lettertjes, maar ik beantwoord de telefoon over kapotte wasmachines. En het ergste, sommige klanten worden boos. Ze schreeuwen. Ze zeggen, jij begrijpt het niet. En ik denk, ik ben jurist. Ik begrijp het beter dan jij. Maar ik mag niet zeggen. Ik zeg, ik begrijp uw frustratie, meneer. Kan ik iets anders voor u doen? Hoe voelt het? Eerlijk. Alsof je onzichtbaar bent. Ik loop door het ziekenhuis als ik mijn kinderen breng voor een controle. En ik zie artsen in witte jassen. En ik denk, dat was ik. Dat ben ik. Maar niemand ziet het. Ze zien een vrouw met een hoofddoek achter de kassa. Niet een arts. Vorige week had een klant bij Aldi een allergische reactie. Haar gezicht zwol op. Ze kon nauwelijks ademen. Iedereen stond erbij en keek. En ik wist precies wat er aan de hand was. Anafylaxie. Ik zei tegen mijn collega, bel 112, leg haar neer, houd haar benen omhoog. Mijn collega keek me aan en zei, hoe weet jij dat? Ik zei, ik ben arts. De ambulance kwam. De vrouw overleefde en de volgende dag stond ik weer achter de kassa. Piep, piep, piep. Blessing? Vernedering, dat is het woord. Niet omdat het callcenter slecht is, de mensen daar zijn aardig, maar omdat ik weet wat ik kan en ik mag het niet laten zien. Mijn schoonmoeder zegt soms, je hebt toch een diploma? Waarom werk je niet als advocaat? Alsof het zo simpel is, alsof ik kan kiezen. Ik kies niet voor het callcenter. Het callcenter is wat overblijft als je diploma niet telt. Taaltafel. Omscholing. Dat betekent
een nieuwe opleiding doen voor een ander beroep. Als je diploma niet erkend wordt, kun je kiezen voor omscholing. Mijn vriendin deed een omscholing van lerares naar verpleegkundige. Ze is nu gelukkiger, maar het kostte haar 3 jaar. Volgend woord: beëdigde vertaling. Dat is een vertaling die gemaakt is door een officieel erkende vertaler. Je hebt het nodig voor al je documenten bij Nufix. Mijn beëdigde vertaling kostte €200 voor 3 documenten. Dat is veel geld als je bij Aldi werkte. Oké, genoeg ellende. Laten we praten over oplossingen. Jasmin, wat zijn je opties? Optie 1. De volledige route. Nederlands leren tot B2. Aanpassingsstage. BG-registratie. Dan mag ik weer als arts werken. Totaal 2 tot 3 jaar. Kosten: duizenden euro's aan cursussen en levensonderhoud. Optie 2. Omscholing. Ik kan mijn medische kennis gebruiken in een ander beroep. Medisch adviseur, zorgcoördinator. Dat zijn geen gereglementeerde beroepen. Daar heb ik geen BIC voor nodig. Optie 3. Accepteren dat ik hier opnieuw moet beginnen. En dat oké vinden. Dat is de moeilijkste optie. Welke kies jij? Optie 1. Ik ben arts. Ik word weer arts. Het kost 2 jaar. Het kost geld. Het kost tranen. Maar ik ga het doen. Omdat ik niet naar 6 jaar studie en 3 jaar ervaring wil kijken en denken: dat was voor niets. Blessing? Ik koos voor een combinatie. Ik werk parttime bij het callcenter en ik studeer parttime rechten, Nederlandse rechtspraktijk. Het duurt langer, maar ik verdien geld en ik studeer tegelijk. En ik ontdekte iets moois. Het UWV kan helpen. Als je een uitkering hebt, kan het UWV je diplomawaardering betalen. En soms betalen ze ook je opleiding. Gratis. Ik heb geen uitkering. Maar voor luisteraars die dat wel hebben, ga naar het UWV. Vraag ernaar. Het kan je duizenden euro's besparen. Praktische informatie. Wat moet je weten? Stap 1. Ga naar het informatiecentrum diplomawaardering op idw.nl. Zij vertellen je welke route je moet volgen. Gratis advies. Stap 2. Vraag een diplomawaardering aan bij Nuffic of SBB. Kosten: 150 tot 400 euro. Wachttijd: tot 14 weken. Stap 3. Als je beroep gereglementeerd is, zoek uit welke extra stappen je moet doen. BG-register voor zorgberoepen, de balie voor advocaten, de onderwijsinspectie voor leraren. Stap 4. Leer Nederlands. Voor bijna alle gereglementeerde beroepen moet je B2-niveau aantonen. Begin nu. Niet morgen, nu. En vergeet niet, je kunt aanloopkosten aftrekken van je belasting. De kosten voor diplomawaardering, vertaling en cursussen zijn aftrekbaar als je ze maakt voor werk of studie in Nederland. Blessing, jouw situatie is extra pijnlijk. Suriname was een Nederlandse kolonie. De taal is Nederlands. De rechtstraditie is deels Nederlands. En toch. En toch telt mijn diploma niet. Dat is de Surinaamse paradox. We spreken jullie taal, we gebruikten jullie wetten, we studeerden uit jullie boeken, maar als we hier komen, beginnen we bij nul.
Mijn oma zegt altijd, ze namen alles van Suriname. De bauxiet, de mensen, de taal, maar ons diploma willen ze niet. Dat raakt me. Mijn situatie is anders. Syrië en Nederland hebben geen geschiedenis, maar Suriname en Nederland wel. En toch is het resultaat hetzelfde: opnieuw beginnen. Berichten. Karim uit Amsterdam. Ik ben tandarts uit Irak. 3 jaar wachten op erkenning. Moet ik opgeven? Karim, niet opgeven. Maar wees realistisch. 3 jaar is lang. Kijk of je ondertussen kunt werken in een verwant beroep. Tandartsassistent, mondhygiënist. Gebruik je kennis terwijl je wacht. Priya uit Den Haag. Ik ben lerares uit India. Mijn diploma is niet erkend. Wat nu? Priya, leraar is ook een gereglementeerd beroep, maar er is een tekort aan leraren in Nederland. Sommige scholen accepteren zij-instromers. Dat zijn mensen zonder lerarenbevoegdheid die toch voor de klas staan terwijl ze hun bevoegdheid halen. Vraag ernaar bij de scholen in je buurt. Mohammed uit Rotterdam. Ik ben ingenieur. Ingenieur is geen gereglementeerd beroep, maar werkgevers willen mijn Syrische diploma niet. Mohammed, dat ken ik. Vraag een diplomawaardering aan bij Nuffic. Dan heb je een officieel document dat zegt: dit diploma is vergelijkbaar met een Nederlandse master. Dat helpt. Het is niet perfect, maar het helpt. Wat heeft deze ervaring jullie geleerd? Nederigheid. Ik was arts. Ik redde levens. En hier moest ik leren om hulp te vragen. Om achter de kassa te staan zonder me te schamen. Om opnieuw te beginnen op mijn 33ste. Dat is niet zwak. Dat is het sterkste wat ik ooit heb gedaan. Geduld en het besef dat een diploma een papier is, maar kennis zit in je hoofd. Niemand kan mijn kennis afpakken. Niet Nuffic, niet het BIG-register, niet het callcenter. Ik weet wat ik weet en op een dag mag ik het ook laten zien. Laatste taaltafel. Zij-instromer. Een zij-instromer is iemand die een ander beroep had en nu overstapt naar een nieuw beroep, zonder het traditionele pad te volgen. Mijn vriendin is een zij-instromer in het onderwijs. Ze was secretaresse, nu staat ze voor de klas en ze is een fantastische lerares. Erkenning. Dit woord hoor je vandaag steeds. Het betekent 2 dingen. Officieel, dat je diploma geldig is, maar ook dat iemand ziet wie je bent. Dat iemand erkent wat je kunt. Jasmin en Blessing wachten op de eerste erkenning, maar ze verdienen ook de tweede. Eens in advies. Begin vandaag, niet morgen. Ga naar idw.nl. Vraag een diplomawaardering aan. Leer Nederlands. En werk ondertussen. Schaam je niet voor de kassa. Schaam je niet voor het callcenter. Het is tijdelijk. Jij bent niet tijdelijk. Jouw kennis is niet tijdelijk. En vraag om hulp bij het UWV, bij je gemeente, bij je buren. Nederlanders helpen graag, maar je moet het vragen. Ze komen niet vanzelf. Dat is geen onvriendelijkheid. Dat is Nederland. Dit was Step by Step, de aflevering over het papier dat je leven bepaalt. Abonneer je, deel dit. En als je zelf een buitenlands diploma hebt, schrijf je verhaal in de reacties. We lezen alles. Er is iets waar niemand over praat: de eenzaamheid
van overkwalificatie. Mijn collega's bij Aldi zijn lief. Ze zijn aardig. Maar als ze in de pauze praten over hun weekend, denk ik aan mijn patiënten in Damascus. Over de baby die ik heb gehaald om 3 uur 's nachts. Over de oude man wiens hand ik vasthield toen hij stierf. En dan zegt mijn collega: Jasmin, wil je een koekje? En ik zeg ja, lekker. En ik eet het koekje. En niemand weet dat de vrouw naast hen achter de kassa een arts is die levens heeft gered. Bij het callcenter is het hetzelfde. Mijn teamleider is 22, net afgestudeerd, aardig meisje. Ze legt me uit hoe ik een klacht moet afhandelen. En ik denk, ik stond voor de rechter in Paramaribo. Ik verdedigde mensen. Ik schreef contracten van 100.000 euro. Maar ik glimlach en ik zeg: dank je voor de uitleg, want zij doet haar werk en ik doe het mijne. En allebei is het eerlijk werk, maar het is niet mijn werk. Hoe reageren jullie families? Mijn moeder in Damascus belt elke week. Ze zegt: wanneer ga je weer als dokter werken? Ik zeg binnenkort, mama. Maar binnenkort is al 2 jaar geleden begonnen. Mijn vader zei voor hij stierf: ik heb alles gegeven zodat jij arts kon worden. Hij verkocht zijn auto om mijn studie te betalen. 6 jaar lang. En nu scan ik blikken bonen bij Aldi. Soms denk ik, wat zou hij zeggen als hij me nu zag? Mijn moeder in Paramaribo begrijpt het niet. Ze zegt: maar je spreekt toch Nederlands. Waarom is het zo moeilijk? En ik kan het niet uitleggen, want het klinkt absurd. Je spreekt de taal, je hebt het diploma en toch. En mijn schoonmoeder hier, ze bedoelt het goed, maar elke familieverjaardag zegt ze: Blessing werkt bij een callcenter. Alsof dat alles is wat ik ben. Alsof mijn 4 jaar rechten niet bestaan. Ze zegt het niet gemeen, maar het snijdt. Even iets luchtigers. Grappige momenten? Bij Aldi vroeg een klant: waar liggen de paracetamol? Ik zei: gangpad 3. Maar als u hoofdpijn heeft door spanning, probeer dan eerst uw nek te stretchen en veel water te drinken. Paracetamol is de laatste optie. De klant keek me aan alsof ik gek was. Mijn collega zei: Jasmin, je bent cashière, geen huisarts. Ik zei: klopt, sorry, oude gewoonte. Bij het callcenter belde een man over een contract. Hij zei: dit klopt niet. Ik las de voorwaarden. In 2 seconden zag ik de fout. Artikel 6 was in strijd met artikel 9. Ik legde het uit, juridisch, precies. De man was stil. Hij zei: werk jij echt bij een callcenter? Ik zei: ja, meneer, tijdelijk. Tijdelijk. Dat woord gebruiken jullie allebei vaak. Omdat het de waarheid is. De kassa is tijdelijk. Het callcenter is tijdelijk. Wij zijn niet tijdelijk. Onze kennis is niet tijdelijk. Als je opnieuw kon beginnen, wat zou je anders doen? Op dag 1 naar het informatiecentrum gaan. Niet na 6 maanden. Op dag 1 en meteen beginnen met Nederlands. Elke dag, want de taal is de sleutel. Zonder B2 kan ik niets. Ik verloor 6 maanden, omdat ik niet wist waar ik moest beginnen. Ik zou voordat ik naar Nederland kwam al onderzoeken wat mijn diploma hier waard is. Op de website van Nuffic kun je dat checken. Gratis, vanuit het buitenland. Dan was ik voorbereid geweest. Dan had de schok minder hard geslagen. Dat is een gouden tip. Als je overweegt naar Nederland te komen en je hebt een buitenlands diploma, check Nuffic
punt en L voordat je vertrekt. Weet wat je te wachten staat. Hoe reageren jullie Nederlandse collega's als ze horen wat jullie hebben gestudeerd? Verbazing. Altijd verbazing. Een collega bij Aldi zei: Wacht, jij bent arts? Waarom werk je hier? Alsof ik het voor de lol doe. Alsof ik op een ochtend wakker werd en dacht: Weet je wat leuk is? De kassa bij Aldi. Maar daarna wordt de verbazing respect. Dezelfde collega komt nu naar mij als ze zich niet lekker voelt. Ze zegt: Jasmin, ik heb hoofdpijn en ik ben moe. Wat denk jij? En ik geef advies. Niet officieel, maar tussen de schappen. Arts tussen de blikken bonen. Mijn collega's wisten het niet tot vorige maand. Toen las onze manager mijn cv. Hij zei: Je bent jurist? Waarom heb je dat niet gezegd? Ik zei: Het maakt toch niet uit voor het callcenter. Hij zei: Het maakt wel uit, want ik heb je net een half uur uitgelegd hoe een klachtenbrief werkt. En jij weet dat beter dan ik. Sindsdien mag ik de moeilijke klachten afhandelen, de juridische gevallen. Ik verdien niet meer, maar ik voel me minder onzichtbaar. Was er een moment dat jullie wilden opgeven? Ja, na 8 maanden in Nederland. Ik had net de uitslag van mijn diplomawaardering gekregen. 14 weken gewacht. En het resultaat was: je diploma is erkend als master. Maar je mag er niet mee werken. Nog 2 jaar extra nodig. Die avond zat ik op mijn bed. Mijn kinderen sliepen. En ik dacht: ik ga terug naar Syrië. Naar de oorlog. Want daar was ik tenminste iemand. Daar was ik dokter Jasmin. Hier ben ik Jasmin van de kassa. Maar toen keek ik naar mijn dochter. Ze sliep. Veilig. Geen bommen. Geen angst. En ik dacht: daarom ben ik hier. Niet voor mijn diploma. Voor haar. Het diploma komt later. Haar veiligheid is nu. Mijn moment was de eerste familieverjaardag. Alle neven en nichten van mijn man vroegen: Wat doe je? Ik zei: Callcenter, stilte. Je kon de teleurstelling voelen. En mijn man zei niets. Hij verdedigde me niet. Niet omdat hij gemeen is, maar omdat hij het zelf ook niet begreep. Die avond in bed zei ik tegen hem: Ik voel me klein. Hij zei: Je bent niet klein. Je bent in een klein hokje gestopt. Dat is iets anders. En dat was het mooiste wat hij ooit heeft gezegd. Je bent niet klein. Je bent in een klein hokje gestopt. Dat is de zin van vandaag. Waar staan jullie nu? Concreet. Ik ben nu op niveau B2 Nederlands. Ik start volgende maand met mijn aanpassingsstage in het ziekenhuis in Rotterdam. 6 maanden. Onbetaald. Mijn man werkt extra zodat we rond kunnen komen. En over een jaar, als alles goed gaat, sta ik in het BIG-register. En dan ben ik weer arts. Ik heb mijn eerste tentamen Nederlandse rechtspraktijk gehaald met een 8. Mijn hoogste cijfer ooit. Nog 3 tentamens. Dan mag ik de Bali-examens doen. Over 1,5 jaar ben ik advocaat in Nederland met een Surinaams accent en een grote glimlach. Een 8. Gefeliciteerd. Dank je. Die 8 hangt op de koelkast, naast de tekening van mijn stiefdochter. Allebei even belangrijk. Laatste taaltafel. Taalvaardigheid. Dat is hoe goed je een taal beheerst. Voor de meeste gereglementeerde beroepen moet je B2 taalvaardigheid in het Nederlands aantonen. En het allerlaatste woord: doorzettingsvermogen. Dat is de kracht om door te gaan, ook als het moeilijk is.
Jasmin en Blessing zijn het bewijs dat doorzettingsvermogen sterker is dan welk systeem dan ook. Voor iedereen die nu luistert en hetzelfde meemaakt, Elke dag achter de kassa is een dag dichter bij het ziekenhuis. Ik herhaal dat tegen mezelf. Elke dag. Het is mijn mantra. Want sommige dagen is het moeilijk. Sommige dagen wil ik stoppen. Maar dan denk ik aan mijn vader. En aan de baby die ik om 3 uur 's nachts heb gehaald. En dan weet ik stop niet. En voor elke Surinamer die hier komt en denkt: ik spreek toch Nederlands, het zal wel meevallen. Het valt niet mee, maar het is niet onmogelijk. Het kost tijd, het kost geld, het kost trots. Maar aan het einde van de rit ben je sterker, omdat je het 2 keer hebt geleerd. In 2 landen, in 2 systemen. Jasmin, Blessing, bedankt voor jullie eerlijkheid, voor jullie moed en voor het laten zien dat een diploma een papier is. Maar kennis is van jou. Doei en onthoud, jij bent meer dan een papier. Doei! Doei!